Hey, mijn naam is Mark van Mode Kledingcent TV en in deze video vertel ik jullie meer over de Kaberg Duke beschikbaar bij modekledingcent.nl. Motorkledingcenter, de specialist in motorkleding. Kaberg Duke is de instapsysteemhelm van Kaberg. Hele stoere helm, je ziet aan de voorzijde dat hij een wat stoerdere voorkant heeft. Ventilatie is niet te verstellen, dus hij is altijd wel open aan de voorzijde. Het is gemaakt voor allerlei soorten motorrijders, of je nou naked bike rijdt, chopper, sportieve motor. Kaberg Duke past in principe altijd. Het is een systeemhelm, dus je kan hem openklappen bij lage snelheid. En als je dan weer harder gaat rijden, kan hij weer dicht. Het mooie van de Kaberg Duke is dat er een soort sluiting op zit, waarmee je de kinderbak vast kan zetten. Dat heeft te maken met de dubbele keuring. Met deze helm mag je dus ook officieel open rijden. Als je hem terug doet, kan je hem gewoon weer dicht doen. Het gewicht van de helm is 1600 gram, vrij licht voor een systeemhelm. En hij begint bij de 200 euro, printjes zijn ietsje duurder. Als je ziet wat er allemaal voor opties op zitten, is dat een hele goede prijs. De pasvorm zit tussen rond en ovaal in, dus de achterkant van je hoofd naar je voorkant moet ietsje langer zijn dan van links naar rechts. Dus weet je dat je wat ronder gezicht hebt, pas je de Kaberg Duke gegarandeerd. Het vizier is 2,2 mm dik. Makkelijk te verwisselen. En aan de binnenkant zie je een pinlock. Dat wil zeggen dat er een extra vizier tegen de binnenkant van het vizier aan zit. Die wordt luchtdicht afgesloten door een siliconenrand. Waardoor je een extra zuurstoflaag tussen de buiten- en de binnenkant van de helm van het vizier krijgt. Waardoor die minder snel beslaat. En je zet hem zo weer terug. Ventilatie aan de voorzijde, die blijft altijd open. Aan de bovenkant heb je een schuifje waar de ventilatie naar binnen komt als je hem openzet. Het leuke van deze helm is dat hij ook een tochtstandje heeft. Dus je ziet hier een palletje en hier een palletje. Als je deze helm zo dicht doet, dan komt de lucht via de boven- en via de onderkant naar binnen. Als je zo doet, zit hij helemaal dicht. Ingebouwd zonnevizier kan je bedienen als die open en als die dicht is. En die bedien je door deze schuif aan de bovenkant. Standaard is de Kaberg Duke voorbereid op het Bluetooth systeem. Er is dus ruimte bij de oren om speakertjes in te bouwen. En een microfoontje aan de voorzijde, die zou dan hieruit moeten komen. Voering is volledig uitneembaar. De wankussen zitten vast met 3 drukkertjes. En als je het Bluetooth systeem wil plaatsen, haal je deze eruit. Heb je hier ruimte om je speakertje te plaatsen. Andere kant, in vito. En je voering zit vast aan de voorkant bij je wenkbrauwen. En de nekrol zit daar ook aan vast. Deze nekrol zorgt er trouwens voor dat je helm aan de onderkant van je nek goed afsluit, waardoor die ook wat stiller wordt. Nou, aan de binnenkant zie je ook groeven, waardoor de ventilatie over je hoofd kan gaan, waardoor je maximale verkoeling ervaart. Er zit een microbukkelsluiting op, heel simpel, trekt aan het rode koordje, gaat die los en je kan hem iedere keer helemaal naar wens afstellen. Dit was de video review van de Kaberg Duke. Wilt u meer informatie over deze helm of wilt u deze helm bestellen? Klik dan op de balk in beeld. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video review.